Goedemiddag en welkom in Vlietburg. De map Stadsregio Vlietlanden Beta. En vandaag een testrit op lijn 10 van station Vlietburg naar Zuiderwaard. En we gaan een hoop nieuwe gebieden doorkruisen. Dus eerst maar eens even naar de halte toe. Ja, niets wat je op deze map nu gaat zien is al final. Het is allemaal nog een beetje beta. Het lijnennetwerk zit erin. Maar een hele hoop details ontbreken nog. En net zoals de kwaliteit van het wegdek. Hallo. Dag, beste man. Hallo. Hallo. Hallo, dag, schatje. Ja, dit is dus iets nieuws wat er aan het Vlietburg gedeelte van de map is bijgebouwd. Het gaat hier om station Vlietburg. Ik heb Vlietburg weer een station gegeven. Ik had het eerst afgenomen. En nu heb ik het er weer neergezet. Maar dan helemaal ergens anders. Zit ze helemaal aan de zuidwestkant buiten Buitenwaard, maar dat ga je zo vanzelf wel zien. En deze lijn 10, die gaat vanaf Buitenwaard direct een nieuw gebied in. Gebiedje, want we komen alweer vrij snel op bekender gebied. En dan gaan we dwars door Vlietburg heen. En op een gegeven moment pakken we vanaf de Uithof pakken we weer een stukje nieuw. Je gaat het allemaal wel zien wat er gaat gebeuren. Ik zeg, ga lekker zitten. Geniet van de rit. En het hele netwerk wat er nu in ligt is semi-definitief. De bus die je ziet, dat worden gewoon de nieuwe standaardbussen. Ik kwam erachter dat de A21 van V3D bij mij steeds problemen bezorgde met mijn grafische kaart. Die crashte steeds. En dat heb ik met deze bus niet. Dus een nieuwe standaardbus. Maar aangezien iedereen altijd de AI-lijst aanpast. Ja, vrij gebruikelijk, vrij ongebruikelijk voor mijn manier van mappen bouwen, netwerken neerleggen in die mappen. Is dat het stuk tussen, laten we zeggen, de eerste vijf haltes, er rijden 6 lijnen overheen. Dat is iets wat ik niet vaak doe. Maar dat is eigenlijk om te voorkomen dat ik de map te ver moet gaan uitbreiden, waardoor die onbespeelbaar wordt in dit gebied. Je zal al zien dat toch al die uitbreidingen toch wel ietsje hun wissel trekken op de performance van de map, maar het is tot nu toe nog altijd redelijk goed te doen. De volgende halte is Insure. Nog iets slaan. Ik soms vergeet ik dat soort dingen gewoon. Oh ja, Ingenieur Tjondeweg. Ja, er komen natuurlijk nog omroepen in. Maar die zit er nog niet in op dit moment. Moet ik eerst een definitief lijnennetwerk hebben. Ja, ik hoop de map ook binnenkort richting mijn beta-testers te sturen.
Dan kunnen die de komende maanden een beetje gaan testen. Hey, gozer! Hallo. Ik heb zelf, ga mezelf niet op de borst kloppen, maar ik heb de afgelopen anderhalve maand eigenlijk redelijk hard aan de map getrokken. Om het een beetje op gang te krijgen. Ik heb er een jaar voor uitgetrokken, hè, tot eind dit jaar. Maar ja, ik heb weer eens een nieuwe baan. Senior procesbeheerder bij de gemeente Den Haag. Dat is een redelijk drukke aangelegenheid. Dat zal betekenen dat ik de komende tijd gewoon minder tijd voor omzicht ga hebben. En dat zal ook zijn weerklank vinden in het werken aan deze map natuurlijk. Dus vandaar dat ik er even flink aan getrokken heb, want ik wist dat dit eraan zat te komen. Goeiedag. Hallo. Dus heb ik flink wat afgemaakt. In ieder geval zodat er op gereden kan worden. De volgende halte is Buitendijkse Waard. Dat klopt helemaal niet van. Ik weet ook niet waar die vandaan had. De volgende halte is namelijk TGV-laan. Dit ommetje wat we nu rijden, dan maak je maar in één richting. Alleen als je vanaf station vertrekt. Dus als je naar station toe gaat, dan ga je hier dus meteen dat straatje in hier aan de rechterkant. Dan kom je net waar wij gestart zijn. Waar ook het spawnpoint is. Oh, ik begrijp het ook al. Ja, ik was eigenlijk eerst op plan een ritje te doen zonder dat ik er een beetje bij en doorheen zou gaan lullen, maar het is toch wel gezellig, hè, zo'n pratende chauffeur. Ja, die stoplichten weten wat. De volgende halte is Archerweg.
was Archer. Archer is Jonathan Archer, de kapitein van de Enterprise in de Star Trek serie Enterprise. Ja, ik mocht deze halte van mijn wederhalf niet de Tipol halte noemen. Die vindt altijd dat ik veel te verlekkerd naar haar zit te kijken. Dus hebben we het maar Archer genoemd. Hey, gozer! Hey. Dag, beste man. Dag. Een retour, alstublieft. Een retour? Hier al gezien. Nou, dan gaan we zo komen we bij de halte Buitenwaard, die je natuurlijk kent van de vorige versies. En daarna komt er nog een bekende halte en daarna gaan we weer wat anders doen. Het moet natuurlijk niet allemaal niet te saai worden. Hi! Hallo! De volgende halte is Buitendijkse Waard. Ja, dat is helemaal waar. Geen speel tussen te krijgen. Dan rijden we, jongens, en ik moet zo jullie baan op. Ja, mag ik ervoor? Oh, wat aardig. Oké. Voor de oplettende kijker, ik heb hier de stoplichtpalen vervangen. Dan nog ouderwetse Duitse palen. Hoi. Hallo. De volgende halte is Hertog Reinoudweg. En daarvoor gaan we hier naar rechts. De volgende halte is de Kroekjes. Hoi.
Ja, dit is eigenlijk een stukje wat ik al versies eerder had willen maken. Maar waar ik altijd een beetje over twijfel. En je ziet het wel dat het iets de performance verslechtert. Nee, dat zei zo. Hallo. Hallo. Nou. De volgende halt is wel weer een bekende. De volgende halte is IKEA. Kijk, daar heb je hem al. Ah, je moet hier een keer wat aan doen. Het loopt niet helemaal lekker hier. Ja, de boorden staan er nog niet, maar dit is een 30 kilometer zone. Zo ook beter voor die koeien hier links. Het zijn ondertussen flink te laat. Maar de tijdschema's zijn heel simpel en nog niet definitief. Gewoon, die zijn nu gemaakt om zodat je de lijnen kan rijden. Nog niks fancies. Ik zit namelijk wel te denken om bepaalde lijnen aan elkaar te knopen. Zeker bij zo'n punt als het station waar we net vandaan komen. Het is gezellig hier. Hi. Hallo. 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 Hi. Hallo. Hey, gozer. Hallo, brave borst. Dag, meneer. Hallo. Hey. Hallo. Dag. Oh ja. Hey, wat ga jij doen? Ik kan weer naar rechts kijken, maar dat heeft helemaal geen zin, want er komt toch niks vandaan. Nou, ging je net langs. De volgende halte is Westervoort. Nou wel. De volgende halte is Vlierboomstraat. Deze omgeving is een beetje aangepast.
weet eigenlijk niet of dat in versie 4 ook al zo was. De volgende halte is Appelstraat. Ja, dit stukje rijdt ook lijn 1 en die gaan we straks weer tegenkomen. De volgende halte is Walnootstraat. Tijden geven wat rare dingen aan, maar ik weet hoe dat komt. Ik heb daar op de route iets aangepast en ik heb die tijden niet door laten berekenen. De volgende halte is Torbekkenlaan. Ja, fietsers. Je merkt dat we nu een redelijk slingerend pad volgen als het ware. Maar dat wordt ineens heel recht toe, recht aan. Handig. Manfred om achter een boom te gaan staan. Jezus. Hallo, brave borst. Hallo. Volgende halte is Rooms-Katholieke Begraafplaats. Het is maar dat je het weet. Zo van zo nog wel ergens een islamitische en een christelijke en een. Wat heb je nog meer eigenlijk? Joodse. Een begraafplaats zijn.
Goeiedag. Hallo. Dankjewel. De volgende halte is Veluwelaan. Oh. Niet te snel. Beetje laat, maar oké, ik moest het toch stoppen. Goeiedag. Hallo. De volgende halte is Edisonstraat Q Park. Alleen Q Park. No way. Hi. Hallo. Hallo. Hey, gozer. Hey. Ja, en bij de volgende halte dan verwacht je, als je de kaart kent, of tenminste de oude versies, dat het TU-busstation nu de hoek om komt kijken. Maar dat niets is minder waar, want de volgende halte heet namelijk Lorentz Park. Het TU-busstation is van de aardbodem verdwenen. De volgende halte is Kerklaan. Dring, dring. Ja, ik ben meteen weer 1,5 minuut te laat. Gaat goed. Hotel. En daar is de kerk. Thank you.
De volgende halte is Spuizicht. Eindpunt Spuiplaats is niet meer. De volgende halte is Spuiplaats. We hebben er wel een gewone halte. Goeiedag. Hallo. Hallo. Hi. Hallo. Hoi. Hallo. De volgende halte is W.F. Hermansbrug. Weet je maar niet naar links kijken zie ik net. Daar moet ik wat aan doen. Nou, het uitzicht aan die kant. De volgende halte is Gerard Revenkade. Klopt niet helemaal. De volgende halte is namelijk Harry Moelisdreef. Er is een halte tussen gekomen. De volgende halte is Gerard Revenkade. Kijk, nu klopt hij wel. Hallo. Hoi. Ik wil heel graag een retourtje. Een retourtje. Dank je wel. Zie ik je straks weer terug, hè?
volgende halte is Louis Couperusstraat. De volgende halte is Dalenburgstraat. Groener wordt hij niet. Hier trekken we dus even samen op met lijn 51. Die gaat van de Oude Markt naar Blankwaard en is. De volgende halte is Tommy Wieringalaan. Ja, die is er nog steeds. Ja, en hier komt ook nog lijn 2 op de route erbij. Lijn 2 die gaat van Zuiderwaard naar Oosterwaard, dus die komen straks nog een keer tegen. Goeiedag. Hallo. Tja, en nu verzoek ik je ook toch even op te letten. Niet vanwege... De volgende halte is Duiverlandplein. Ik bedoel niet vanwege het nieuwe de wegdek hier, zo met de groene zijkant in plaats van... tegels, maar meer vanwege wat daar tegenover ons staat. Ik heb van deze kruising heb ik een driesprong gemaakt. Omdat ik, nou, dat stuk weg hier tegenover, dat liep nergens heen. Dat vond ik, daar kon ik niet zo heel veel mee. Ik kon er ook geen goede verklaring voor bedenken waarop het daar zou moeten liggen. Dus ik heb er gewoon besloten deze kruising een beetje uit te kleden. Voor ook wat pads en... daar een stoepje overheen te leggen en dat gewoon een soort... Ja, het is een T-splitsing geworden. Niets te maken met een T-teun of T-leute of een T-tante.
sta nu trouwens wel de verkeerde baan. Daar moet ik even rekening mee moeten houden. Want nu zijn er twee banen voor linksaf. Nee, het gaat goed. Streeklijnen worden door Arriva gereden. De volgende halte is Vierambachtstraat. Ja, nog een halte of vijf. En dan gaan we weer een nieuw gebied in. Denk je, is het hier toegestaan om even te planken? Ja, nooit harder als het toegestaan is, nooit natuurlijk. Hè. Dit is wel ietsje aangepast, maar volgens mij was het ook al een versie 4. Dat weet ik eigenlijk niet. Ik kan me niet. Op een of andere manier ben ik die hele versie 4 met de laatste verbetering. Ik ben het helemaal kwijt wat er nou precies gedaan is. Het zou wel de leeftijd zijn, denk ik. Het komt namelijk dat ik. Op het moment dat ik die versie 4 aan het klaarmaken was voor release, ik ook al met deze versie aan de gang was. Dat probleem heb ik hier steeds. Ik heb wel 10 keer iets aan gedaan. Ik denk dat ik gewoon binnenkort maar eens even rigoureuze maatregelen moet gaan nemen daar zo. Maar die hebben dan ook meteen weer zoveel voet in de aarde, want dan moet je ook weer de station links aan aanpassen. Dag, hey gozer! Hallo. De volgende halte is Matenesserlaan. Kijk, hier moeten de nummers op de halteborden worden vervangen. Maar dat doe ik per lijn tegenwoordig. Nou ja, als je dan een halte tegenkomt waar meerdere lijnen stoppen, dan pas ik ze natuurlijk allemaal wel aan. Maar... ik neem steeds één lijn en die rij ik als het ware helemaal af. Zak. Oh, sorry. Dat is niet zo netjes taalgebruik. Maar je had gewoon moeten stoppen. De volgende halte is Heemraadstraat. Zal ik hem eens even op zijn bumper duwen?
De volgende halte is de Vliegerstraat. De volgende halte is Gouvernestraat. De volgende halte is Lozerlaan. De volgende halte is de Uithof. De volgende halte is Jaap Edenweg. Sorry, ik zat even op de benen van die dame te letten. Daardoor zag de man het niet. Ik heb ook zo mijn voorkeur. De volgende halte is Kloosterparkweg.
Ja, en hier gaan we weer nieuw gebied in. Nou, dit stukje nog niet echt nieuw, maar... Verderop wel. De volgende halt is Abdij Slangenburg. De volgende halte is Rudy van Gelderplein. Oké. Sorry, ik zat even niet op te letten. Don't try this at home. Beste man. Dag. Volgende halte is Productieweg. Volgende halt is de Sennheiserlaan. Ja, dit is een wat problematisch kruispunt. Maar dat gaat nog wel goed komen.
kijk, daar gaat het mis. Ja, toch niet helemaal. Hoi. Hallo. De volgende halte is Neumannlaan. De volgende halte is Neumannlaan. Dat bedoel ik. Ja, daar zijn we er bijna, want dit is weer een bekend gebied natuurlijk. De volgende halte is Zuiderwaard. Zuiderwaard is tevens het eindpunt van deze lijn. U wordt allen verzocht het voertuig te verlaten. Op halte Zuiderwaard kunt u overstappen op lijn 1 richting Vlietburg NS. De halte is aan de overkant van de straat. Zo, dat was dan lijn 10 van Vlietburg NS naar Zuiderwaard. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ciao.